Groen is heel belangrijk in de leefomgeving, want het zorgt op momenten dat het heel warm is, zoals hier vandaag nu, voor een stukje schaduw. Bij veel wateroverlast door veel regenval zorgt dat het water de grond in kan. Groen is ook een plek waar mensen elkaar kunnen ontmoeten op een prettige manier. Want je hebt dus heel veel wijken uit de naoorlogsperiode met heel veel groen, maar wat weinig betekenis heeft. Mensen kunnen er dan wel in en wandelen, dat is leuk, maar die betrokkenheid die je hier ziet, die heb je niet zomaar. Dus die betrokkenheid van mensen bij die buitenruimte. De aanleiding voor het project om hier aan de gang te gaan was dat we uit de wetenschappelijke kennis wel wisten dat projecten zijn waar bewoners of bedrijfjes initiatieven nemen en dat die vaak dat groen op een heel andere manier inrichten dan wat meer gangbaar was. En vaak wordt er dan gekeken naar de gemeente of naar de woningcorporatie wat die allemaal zou moeten doen om die bewoners of bedrijven daarbij te helpen. En in dit project hebben we vooral gekeken van wat kunnen de groenbedrijven nou betekenen. Ja, je hebt hier burgerparticipatie, hè? Dus de mensen uit de wijk die helpen hier ook mee. Maar ook wij leren van hun, van hoe doen hun in hun land iets verbouwen, noem maar op. We leren van elkaar. En wat wij van hun leren kunnen we ook weer gebruiken bij ons in het bedrijf, hoe wij de jongens aansturen. Met name in de buurt, dat de buurt knap zien er ogen op. Mensen hebben veel meer affiniteit met hun buurt. De situatie is nou dat mensen niet meer alleen komen voor te tuinieren, want dat was in het begin, hè, mijn tuintje, mijn groente, mijn gezin. Dat in de loop der jaren dat gegroeid is, dat ze gezamenlijk projecten aanpakken en dat ze nou het belang inzien van samenwerken. In de toekomst zijn wij van plan om de kinderen dus mee gaan betrekken met groen, met de natuur. Dus eigen tuintje hier en dat ze zelf groenten gaan kweken en dat ook inzetten voor bijvoorbeeld zelf een soepje maken. En dat doen we dan ook hier in de wijk. We zijn zelf ook verrast over hoe geweldig het project op plekken heeft uitgewerkt. Je weet dat dan wel vanuit de theorie, vanuit je inzichten. Maar als je dan met mensen op zo'n locatie in gesprek gaat en ze vertellen wat het allemaal voor ze betekend heeft, dan is dat toch wel indrukwekkend. Ja, denk ik echt.